Welkom bij Pelemaas TV. Met de start van de zomervakantie begon maandag de 61ste editie van Kindervakantiewerk. De basisschooljeugd van groep 3 tot en met groep 7 kan zich deze week vermaken met allerlei spellen, knutselactiviteiten en een speciaal uitstapje. Goedemorgen allemaal! Ja, kijk, Ali wordt ook helemaal blij en wakker. Nou, allemaal hartelijk welkom op Kindervakantiewerk 2012. En we willen heel graag gaan beginnen met het programma, dus laten we maar gauw starten. 61ste jaar van Kindervakantiewerk. Hoeveel kinderen doen er dit jaar mee? Dit jaar hebben we 760 kinderen die meedoen met ons. Hoeveel kinderen doen er uit het nieuwe Kerkdorpen mee? Dat zijn ongeveer 40 kinderen die daar dit jaar van meedoen. En dat is bijna weer een verdubbeling ten opzichte van vorig jaar. En wat is het thema dit jaar? Cowboy en Indianen. We doen ons best om het thema zoveel mogelijk naar voren te halen. En we vragen aan leiding en kinderen om zoveel mogelijk mee te doen. En we proberen elk programma toch een likje verf mee te geven van Cowboy en Indianen. Wat staat er allemaal op het programma? We beginnen nu vandaag met een relatieschema en een vossenjacht. We hebben knutselen erin zitten, de bioscoop erin zitten. Battle hebben we erin zitten met de jongens tegen de meisjes. We gaan op uitstapje, we gaan zwemmen, we hebben een toneelstuk en dat was het denk ik wel. Een avondprogramma voor de oudsten en die hebben dan een spooktocht. Dus een druk programma. Zijn er genoeg vrijwilligers dit jaar? Het was wat lastiger dan de andere jaren, omdat de vakantie heel vroeg valt. Hebben heel veel studenten, ze moeten nog naar hogeschool of universiteit. Maar we hebben het gelukkig dit weekend helemaal rondgekregen. Hoe hebben jullie dat rondgekregen nog? Met name eigenlijk via de oud-leiding. We hebben een hele grote vaste groep leiding. Ik denk dat 25% van de leiding al meer dan 5 jaar meedoet. Ja, en die zijn goud voor ons en die zorgen er ook vaak voor dat er nieuwe leiding bij komt. Hoeveel vrijwilligers zijn er? We praten over 30 man organisatie die alle activiteiten voorbereiden. Een 160, 170 man leiding. Plus ook nog 100 ouders die meehelpen bij het begeleiden van de spellen. Wanneer is het evenement voor jou geslaagd? Als de kinderen blij naar huis gaan. En dat is ons nog elk jaar wel gelukt. Voor jou? Ja, eigenlijk hetzelfde. Als het weer een beetje mee zit, is het altijd fijn. Maar je ziet bij kinderen dat ze zich zo vermaken en daar doen we het voor. Pelemaas TV schroeft het aantal uitzendingen in de maanden juli en augustus terug. De zaterdaguitzending vervalt in deze 2 vakantiemaanden. Vanaf september start Pelemaas TV met een nieuwe programmering. Hierover leest en hoort u binnenkort meer via Pelemaas en Pelemaas TV. Speciaal voor de groep nieuwe hondenbezitters houdt KC Venray een puppycursus bestaande uit 6 praktijklessen en een theorieavond. Tijdens deze zomersocialisatiecursus leren de cursisten hoe ze met hun puppy dienen om te gaan. De 6 lessen vinden plaats op donderdagavond en starten op 12 juli. Inschrijven kan via de website www.kcvenray.nl. De organisatie van Roy on the Beach overweegt terug te keren naar het Schouwburgplein als locatie voor dit jaarlijks terugkerend evenement. Afgelopen weekend vond de 6e editie plaats op de parkeerplaats tegenover Sporthal de Wetteling. De organisatie kijkt tevreden terug op het 3-daagse evenement, maar zou het liefst volgend jaar weer teruggaan naar het Venrayseplein. In Pelemaas leest u donderdag meer over Roy on the Beach. Op de banen van Tennisclub Venray vond vorige week onder auspiciën van de KNLTB het jaarlijkse vlakwater open tennistoernooi plaats. Er werd op alle niveaus gespeeld, van categorie 3 tot en met 8 in het heren- en dames enkel, heren- en dames dubbel en het mixdubbel. Met 110 deelnemers was de belangstelling voor het toernooi minder dan in de voorgaande jaren. In Pelemaas leest u donderdag meer over het toernooi. Kunstencentrum Jeruzalem is allesbehalve stoffig en oudbollig. Afgelopen weekend werd er zelfs een dans- en musical bootcamp gehouden en dat spreekt de jeugd wel aan. De hele zaterdag werd er geoefend en op zondag werd het geleerde in praktijk gebracht in een mini-voorstelling. Het blijkt een schot in de roos, want net als vorig jaar is de belangstelling voor een weekendje bootcampen vrij groot. Maar wat is nou een bootcamp?
hartstikke afgemat worden om daarna met een heel voldaan gevoel naar huis te gaan. En het is een weekend waarin we op zoek gaan naar onze grenzen en die is onze bedoeling om die dan te verleggen. Grensverleggend bezig zijn, kortom het beste uit jezelf halen. En dat kon op 2 manieren. Nou ja, net wat de kinderen en de jongeren leuk vinden om te doen. Dans en musical is de keuze. En musical kan dan theater en zang en dans zijn. En een danskamp, ja, dat spreekt voor zich. Maar hoe voor zich sprekend ook, er zijn verschillende danssoorten te kiezen. Ja, we willen zo breed mogelijk. Het programma wordt zo breed mogelijk aangeboden, zodat ook voor iedereen zit er wat bij. En zo hou je toch een weekend vol afwisseling en nieuwe uitdagingen. Er zit ballet bij, dus klassiek. Er zit moderne dans bij, ook heel veel jazzdans, maar ook urban dance. En gisteren hebben we een stukje met popping en locking gedaan. Ik weet niet of je dat iets zegt, maar dat is met allemaal stops en vloeiende bewegingen daarin. Dus ja, er zit van alles in het dansweekend. Hoewel de bootcamps georganiseerd en gegeven worden door Kunstcentrum Jeruzalem, maakt dit geen deel uit van de opleiding en kan iedereen dus meedoen. Ja, het staat los van ons programma. Iedereen kan er ook aan meedoen. Dus we zien heel veel bekende gezichten, maar we zien ook heel veel nieuwe gezichten. Ook mensen uit andere plekken als Venray, maar ook mensen uit Venray die ergens anders dansen en die nu denken van nou, we willen toch nog geen zomerstop, we willen nog iets doen en komen in de vakantie hier dansen. Dus het is toegankelijk voor iedereen. De hele zaterdag werd er geoefend en het resultaat van al die moeite werd op zondagmiddag geshowd aan familieleden en belangstellenden. Ja, we hebben straks, dus morgenmiddag hebben we hier een resultaat van het weekend. We proberen daarin toch iedereen ook persoonlijk uit te dagen daarin. Maar het doel voor de hele groep is morgenmiddag een hele mooie presentatie neer te zetten. Waarin dans en musical ook samen in één presentatie te zien is. En om dat te bewerkstelligen zijn er een 5-tal workshopbegeleiders met de talenten in spe bezig en letten daarbij natuurlijk ook op andere zaken. Nou, ik denk dat het leuk is om te vermelden dat de meeste workshopleiders hier ook wel in het kunstencentrum verbonden zijn. En ook meteen talent spotten en ook vragen van als je het leuk vindt, kom hier eens dansen. Zodat we ook kinderen daarin heel goed kunnen begeleiden. Want daar gaat het in eerste instantie toch om. Het geven van opleidingen, cursussen en begeleiden van talent. En daar kan al vroeg mee begonnen worden. Vanaf 8 jaar kunnen ze inschrijven tot 18 jaar. Hoeveel deelnemers heb je dit jaar? We hebben op het moment 54 deelnemers dans en musical. Dus mooi aantal. Ja. Bedankt voor het kijken naar Pelemaas TV. Kijk ook aanstaande donderdag weer naar een nieuwe uitzending van het jongerenprogramma Spang.